kop thee drinken? Ja. Zullen we dat even doen? Alsjeblieft. Mijn naam is Rendert. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandgem. Zo'n 20 november ben ik uitrekenen. Misschien wordt het een Sinterklaasband of een Christband, je weet het maar nooit. Kijk, al een feestje hand, een babyshower. Dus dat is ook heel leuk. Dan krijg ik van alles en nog wat. Oh? Ja. Ja. Ik zie wat blauws. Is het bekend wat het is? Dit lint, dat is eigenlijk dat ik in oorlint wie. Het is blauw en een beetje rozig. Dus we weten nog net wat het... Nee, we weten het nog net. Want dit is ik wat rozig. Oh, oké. Ja. Oké, dus het is nog een verrassing. Het is nog een verrassing. Ik heb twee jongens van zoon en zien. Ja. Oh, ja. Dus dat Ja. wist al een beetje wat er komt weer. Maar, Dat weet ik wel, ja. maar is het nog wel spannend? Het is nog wel spannend, Ja? ja. Ja, ja. Is dat mooi maatje? Ja. De bom barst vanzelfs een keer. Bist nou in Brandgem in de kamer? Ja, dan moest je hem nou haast uitzetten. 5 minuten en dan is de appeltaart klaar. Zet hem maar uit, Rendert. Oké, hoi, ondertazen. Ja, de appeltaart is klaar. Is het goed weer? Het is goed gaan, ja. Ja. Net zwart? Ik het, nee, Rendert het een wel appetit uitzetten, want ja, dan mag je gewoon tinken vanzelfs. Het is zo weer voorbij. Alles met whisky. Ja. Ja, maar ik ben eerst nog aan de beurt. Ja, hè? Ja, want ik ben gewoon vroeger met mij en Sully. En mijn broer met mij. Dus dan moet ik eerst opruimen. En wat is Foppe nou aan het doen? Ja, rond je aan verkeepie. Oh. Ja, ja, ja. Zijn aaien. Ja. Ja, de sneur is hier daar. Ja? Ja. Ja. Hé, maar de wustheid. Ja. Ja. Ja, die later, ja, de kleren uit je buik willen passen, maar dat moet gebeuren, want stilstaan is achteruit hier. Ja. Ja. Maar het is wel heel bijzonder, of net? Ja, natuur is baas. Ja. Ja, natuur en wollen, dan wil alles niks. Nee. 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 Maar ja, hoeveel zit eronder? Wat? Ja, dat is natuurlijk baas. Ik vind het wat andere dingen, dat vind ik wat jammer. En ja, dus met mijn slim ziek. En dat ik get naar het einde toe. Die has lockdown kijken en dan zwier ruimen. Dus, hier krijg je eten meer en dan alleen de vocht. Zonder gebeurt. Weet je dan hoe lang het jongen kennen? Ja? Want mem is net met us. Nee, Nee. En hoe is dat dan? ze zitten stil. Ja. Het is verhalen, boek gaat aan tijd. Maar ja, hoe kun je nou verder? Ja. Wie maakt toch weer verder? Ja, het is stilstaan is achteruit gaan. Wie kunnen we stilstaan, eten en drinken, maar toch weer op tafel. Dus de werk gaat gewoon weer terug. Rendert! Jin, De goeie! zullen we even een kop thee drinken? Ja, Zullen we dat even doen? alsjeblieft. Kist zo heet rustpuit op in zetten. Op En hier? dan Jawel. je de heet rustpuit van Faber steken en dan ga ik een dom jongen voor. Maakt het hier nog wat uit? Of een jonge famke?
Nee, allemaal gezond is. Als je net een ongelukkig bent zit, allemaal gewoon gezond is. Is het nou ook nog spannend? Rindert Heid? Ja, maar eerst maar z'n vier werden. Hé? Wie kan me net een voet niet in drogen, maar zijn we de eerste 4 werden. Ik heb wel aap mijn been en dan zei hij, z'n 4 reden, dan komt ze. Ja? Zo'n liedje propke op de jams. Hey. En we doen zelf ook rudden. Ja. Goed melken, Jan, en ik krijg hem gewoon een Spanje aan en dan gaat het zelf wel. Ja. Ja, met liedje gerud, maar al je melken aan en we doen zelf gerud, zo ben ik gerud. Dus, nou ja, kleding Sinterklaas hier, dat kon liedje. Nou ja, kleding, ik kan Rina voort naar bij de kriem bij hem zitten, nu de kribbeke. Doe ik. Ja, tussendoor mag ik naar de eiland, dan ga mijn koe even kijken. Ja, en tussendoor melken. En dan we dan een kul snijden. Naar je toekomst, achterom hoe we het niet meer zien, maar dat is het al voorbij. Dus. En Mem zit in de verzorgingsstuur. Ja, in de waardwind. En daar zit ik nog wel eens even langs. Ja, goed is om een dag, hoofdzakelijk elke dag, maar de droog had is om een dag. En een praast even. Ja, een hollen en een verstaan is nog goed, maar ja, haken gaat net meer zo. Maar het lichaam is op, maar de hart is nog sterk. Ja, een sterke vrouw. Hè, die Ja. 12 van die jongens opvoeden had. Ja, die ik dus opeten. Nou, even een beetje rusten, want de koningin komt eraan. Goeiedag! Ja, goedemiddag. Je had de snijde kleding nog eens gewoon. Ja, ik wist dat ze kwam. Ja! Maar ik heb nou een krep mooi gedaan, maar dit haken, dat is mijn hobby nou. Is het wel nice wit? Ja. Ja. Nou ja, dat ben ik even niet aan de wieven.